Even beschoten. Wat? Heb jij het al gehoord? Nee, ik heb het nog niet gehoord. Remco en Charlotte gaan trouwen. Dat moeten ze zelf weten. Ja, maar Fred, je weet wel, Remco, die nene. Die woont in Oost-West en Middelbeers. Dat zou kunnen, dat weet ik niet. Daar kom ik nooit, hè. Ik heb daar weinig te zoeken in Oost-West en Middelbeers. Remco is een ZZP'er en hij doet van alles in de techniek. Oh, techniek. Dat is wel interessant, hè. Ja, ik moet luisteren. Geavanceerde besturingen, geluidstechniek, domotica, elektra en geluidstechniek. Zo, dat is nogal, of niet? Hij heeft een eigen studio aan huis. Oh. En hij is fan van jou, hè? Ja, zei hij. Ja, hij is zelfs een hond die Fred heet. Dat is wel heel toevallig, hè? Met een hond die Remco. Ja, dat kan toch geen toeval meer zijn, hè? Nou, die gaat dus trouwen. Met wie? Met Charlotte. Oh, Charlotte. Nou, die ken ik niet. Charlotte is plantspecialist bij Signifi. Ze is fanatiek in alles. Oh, dat hoor ik graag. Ze doet allemaal pertrijden en ze doet ook mini-pertjes sparen. Oh, dat is leuk. Dat zie ik graag, zo'n mini-pertje. Ik heb er zelf ook een gehad. Maar ja, hij vraagt toch de oren van mijn kop af, hè. En al die mist in huis. En de buren begonnen toch te klagen van dat hoef je trappelen en zo. Dus nou ja, die heb ik naar het asiel moeten brengen. Niet om het een of het ander, hè? Maar zullen jij Remco en Charlotte na niet eens veel steren? Ja, dat kan ik wel doen. Ik zit hier naar het dagje. Nou, daar gaat hij dan, hè. Remco en Charlotte, gefeliciteerd. En dat je maar lang en gelukkig moet blijven. Dus dat is wel goed. Ik moet zeggen, dat had wel een beetje enthousiaster kunnen, hè. Dat is niet goed, dus moet het zelf doen. Dat zal ik doen, ja. Let op. Beste Remco. En Charlotte ook. Jullie gaan trouwen. Gefeliciteerd. Kijk, Fred, zo doe je dat. Wow. Doe met hem een pilsje dan.